We stepping for life, you know this for life. I'm running them dishes up. I'm running them cars up. Ow! I'll tell you, man. Hi guys. Ang vlog with me for the day. PVG. Is op Busan. Di mana kan start? What? Machine. I don't want. Check. Oh, but you can just yeah. Hi guys. Picture on, plus me on. Hi guys. Baka naman yung masik ka. Hi guys. Wat is mijn naam? Kailan kan gila step man yan eh. About to go through my hair. Is het probleem? Ja, niemand na ba itong gutukurton na yan? Je gaan van mij na. Yes! Brother, Small. And if you wanna fight, then just tell me so on. You fucking up my intro, yeah. Yeah, you fucking up my intro. And I'm starting to vlog my hair and all. Guys, I'm signing money and I'm going to steal from that. Yeah. Yo, what's good, YouTube? It's your boy Lightning Wayne, and I'm back with another video, another banger. You know what time it is today? I'll be playing our own. Me and Sapang will be arguing for a day. I'm just gonna make like it's a vlog, go cutting my hair and all, you know. Yeah, let's do it. On our way to the barber. I'm just still talking car, go on. Shut up, on. Yo. On, take your phone, on, take Shit, you bring my shit. Take your shit, on. Take. On, die man, Die man want je gaat zo vroeg. Yeah, you see why you mustn't take edibles today. Oh, off it's set. Yeah, who's scared of you? Who's scared of you? Man, die man, you know, experiment and I'm not sure for your jokes now. Please. Man, not experiment no meer gaan so ken nie wat se Frans nie. You are 4-5 you are PP. What you think? Okay, Sean, can I start my vlog and everything now? And so, shut up, yo. Dat kan niet die man entertainen. I'll never entertain. Bastard is man. Jangan, bye. Pakai lunch les untuk tuan. Nee, no, Oke, cepat ngut man. Man Aiza en Nolan. En jij. Wie jij? Jij. Die man. Shut up, yes, girls. Maak je leven beter. Wanneer zijn je naam? En zo. En die Farilin. Wie is Farilin? En cepat nyari pier. Right is bal. What's a friend? Friend. Baba. Friend. Ini kok friend. Friend mo. Ini man. Can you shut up? Can you just shut up? Like shut up. Iedereen is heel kommerig. Shut up! Tom Ray. I got some other Think up hang. fucking my fucking experience from the school. Man, I don't want to fight. I'm trying to fight, yes or no? You want to fight? Wanna fight? Give back. You want to get my skills? Als je naar elkaar gaat, moeder gaat net staan in de kwan. Wat? Hey, je ziet het. Die man on. Gepraat die man die gaan net tussen boetje, ken ik van wat? Ik zeg voor hem. En de duivel gaan naar me. Give my shit. En dan ik zeg voor mijn hij zei, ik ga niet meer in, hij partij. Hij zei, je gaat voor wie nee? Hij raakt kwaad, ik ga voor you cheating kan hij put my up in your palms. In your palms, I have. You welcome. Kaya lang natin ako stop mo sa. Ano yung gusto na awan.
dokter. Let's kijk hier. How do you feel? Just the mellow. Wena. Iemand dan de rest van kom no. Keep quiet. Kom no. Kom no. Kom. Get a stop. You must get a job. You must get a job. Get a job, You're get a power 18 shop. So, 18 fucking years old. Go fucking find a job. I do work. Right. Meals pumping. What day only when you not back when you don't back to school. And so, okay po. I want you to work. I want you to work. Monday to Friday. why you want me? Imagine a light they must come, you tell me what to do and what not to do. Come here with this. Yeah, now why you telling me that? I don't care. You're I don't 18 years care. old. Don't point me on. Yeah, look what. You look at Don't touch me now. We are right at Ivan's barber shop. This is you. You trying to be young Tag and you won't be young. I never said you. You'll never be like young Tag. You so You trying to be like KB and you'll never be KB. Shut up. Hey, shut up. do what? Good job. Good job. You wanna fight? Hey, kijk, je bent niet op. Jullie lachen. Shit op jullie praten. Jullie fucking nog fake. Jullie poesie. Nee, het Kuza hoe lang jullie wel niet Oh, dat is die man. Hoe lang Kuza? Shut up. Oké, wacht, hoe zeg ik? Hoe zeg ik? Wacht, hoe zeg ik? Hoe lang zeg ik shut jullie af? Ja, jullie film must niet luisteren, dus waar ga je van? Sorry. Hij thinking I need. Oh, oké, wacht. Hoe is echt fake? Hoe is echt fake? Wacht, hoe is echt fake? Ja, je ziet het. Dat is de hond weg. Ja, bang, als je kan Niet op de scherm. Dat moet alles zijn. Ja, dan kan ik een spijt. Ik kan maar een spijt. Hoe lang Kuza ik net niet? Hoe lang man tayo? Maak maar eens een cameraman. Echt Ja, Kuza. ik zeg, even een vlog slaat. Voor mijn haren gaan slaan. De YouTube is droog, versta je? Die man, even net argue. Oké, maar wat ik wil kennen is, hoe is echt fake? Ik kan maar niet, hoe is het fake? Waarom zet niks te doen? Echt ons Kuza en Kuza. Tja. Ons Kuza en Kuza helemaal niet lezen. Je zegt naar haren, wa? Kuat pa yun eh. Kinagkis ko kuat pa yun eh. Ay, kaya nasla 80 kilos. Ito ko nga nans. Ik krap me al weg. Stop touching me. Oh, don't touch me. Oh, nee, man. Hij goed hak, man. Hi, boy. Ik ga maar terug. Wow, just leave me alone. Je ziet. Ik praat met mezelf. Are you crazy to speak alone? Are you mad? That's healthy boy to speak alone. Oh, fuck. I forgot. Yeah, it's healthy. It's messing your fucking brain cells up. Don't touch me. You'll be like one of those Owens here talking alone. Yeah, it's geeky number one. Ja, schat. Wat? Je bent staan. Dwan. Hier zoek je. Dat is een voetbal. Ik het stuntjes. Zonne. Nee, naar vier. Nou ja, Sassan. Hier Your kan palm is leaking. Your palm is leaking. The tap is open. je bang je me nou je tap pas op precies. Ah, we laten me tap pas op nog. Zal ik kennen.
Yeah, one. Get child. It's not you riding. It's not riding net wat males. Want wij, je zien hè, kan je zien? Ik heb net die vlog begonnen, ik praat kak, versta je? Kan je zien wat zeg? Want leave me on tijd, fuck. Hier is fijn. Ik kan maar naar Kop, aas. Kijk, hij beach daarachter. Ja, hier bananen, daar is hij. Nou, kan niet. Huh? Wie? Ja, hier nou, nee. Ja. Nee, open de ja. I don't want. They'll see. Ja, hier is freaky boy hier. Waar ga je maar? Waar ga je maar? Waar ga je maar? Nee man, inderdaad ook zo. Nee, onze dan contact, ik is bang voor. Ik moet nog een beetje wees om te zeggen. Ik is dus maar leak. Ik bang niemand doen. Maar ik zou het hier kunnen. We gaan van mij komen laten. Ik ben een verrot. Ik ben tegen mij. Want je kent het als je bang. Ja, want daar zijn ook die bang. Ja, je kent You don't trust each other. Ja, maar je kent het niet. Zo'n tijd. Zo gaat ze eten. ik ben maar op je tegen werk met broer. Maar je kent Net een groot kop. Ja, wat? een groot kop. En wat is er op het plek? Eten het master. Ja, boombo. Je doet je point om. Ik deed van mij gekeken, ik deed dat ik in Holland gestaan. Dat is geen leuk. Ons, auw, auw. Wat is van Ja, wat? En dan? Dat vlog is fout. Ja, niet zo van die. Wat je kan het halen? Ik is nieuw kind. Wat je kan het halen? Wat je kan het halen? Just keep me like this. Yeah, not my vlog must be. Okay, dank je zo. Smoking in my vlog. Mijn menu vloggen en zo. Dit was de tag, joh. Post you man. What's up, Wayne? What's up, Wayne? Wayne. Dat zal jullie maar zelf blessing je maar vergeten van. Yo, maar dat is wat hij zegt te blessing. Don't wanna know. Okay, Wayne, this I'm not ready to be in a relationship. Wayne, two letter one. Wayne, yo, this Hailey. I'm not ready to be in a relationship. Let's marry. You lying. No. Dat kan Say sorry. Say sorry man. Don't touch me on. You wanna have sex? You're stupid, yo. Your brain cells is not functioning. Maar dat is niet. Oh, niggas cameraman. The cameraman shouldn't talk behind the camera. It's the PG. We stepping for life, you know this for life. I'm running them digits up, I'm running them commas up. I'm talking about, hey, let's get it, we stepping.